scootjesielen is hij lippen. Daar zonder kenner net. Arne Tjerkstra draait al heel wat jaren in de SKS-zielerij mee. En hij stiet weer kleer voor de SKS. Meesken, het is nou nog rustig op de pik, maar maak je me maar klaar voor, want het SKS-zielen gaat wel los. En dan zullen we nog. Ja, dat ken het. Hoe gaat dit? Die maakt om de tonnen heen en net boven de tonnenel. En die stopt het naar een gatje vallen zo. En de valt net gat. En zat het nou eigen, kennen die deze poppen wie ze tonnen oorringen. En dan zit we nu al een keer verder wien naar de onderwijze tonnen daar. En dan hebben we toch wat loofduel net. Ja, ik ben op een scootje, de twee broeders. En hij laat een vrachtje zon te lasten bij een boer onder de reek van Werkem. En toen wou ik op een vrouw komen. En de ouder zei ze niet, mem, je moest even wat hier kopen, want ik wil eerst dat vrachtje zon eruit hebben. Dat weer nog eens een tijd. Zal ik die strappen en ik kan even controleren? Ja, ik kan even controleren, hè? Toen ik hier of 10, 11 jaar, dan mocht ik een keer mee. Hè, bij Beertenbank op het scootje van Janne Woord. Die wie de skipper op en daar mocht ik een keer mee en dan wist het helemaal uit te schroeven. Want dat vond ik zelf geweldig. Nou, in de eerste plek, als je juist hoe die skippen bouwd binnen, hè, hoe mooi roenat ze bouwd binnen van alle kanten, met hammers smijt, de platen smijt, mooi roen, de vormen geweldig mooi. En zijn skip, alles hoornwerk wat vroeger diende, klinknagels en dat is meer dan 100 jaar geleden. Alleen nog daarom heb ik al een groot respect voor de bouwers. Zonder computers, dat we echt net op het eigen natuurlijk, maar toch, daar kan je diep respect voor hebben. En daar heb je dan de leefde ik voor. En omdat je daar dan op binnen en je hebt de eerste size hier met vent met zijn scootje, met je ouders. Wij hebben turfhel uit de turfloon zijn we dan. Hij die laden dan terpmodder en stratendrek en bieten varen. En dat hebben we alle keer als jonkje mooi maken. Zwemvesten hier we net. Wij worden een touw op een roef verzetten dat we krijgen naar het oud-donderen kon. En nou ja, zo hebben we dat ik alle keer overleefd. Maar dat weer toen toch wel een groot avontuur zeg maar. Ja, zij heeft het zielen te wezen. Wie krijgt 4 tot 5. Geweldig. Super. Dit kan grauw wezen. Ik ben Henk Boortsma, amateurfotograaf en ik maak heel verschrikkelijk graag foto's maken van het scootjesielen hier bij u in Friesland. We hebben het er altijd over, het broers op elkaar met een scootje. Nou, dat let er eerst in. Het scootje heeft die broers op elkaar. En die oren, die hingen erbij. Krijg of schilder daar op bovenop klappen. Die man die daar bovenop zit, die schuurt er correct op dat randje degene. Nou, de concurrent die ernaast slaat. Nou, dan kan ik denken, jongen, dat is machtig. Je zet wat in deze foto. Vind ik. Ja. En die loften, het waar, speelde ik mooi. Het moet eigenlijk wat vreed gaan. Laat me samen zeggen. Een heel bold, die ging voort. Maar deze, die liet het gewoon zien. Die heeft een totaalbeeld van wat ik graag zie en wil. Maar is het nou net goed, denk je? Jawel, hij is een beetje flauw en ook makkelijk. Het thuisfront die wil er ik bij wezen, de been groeien daarmee op. Eigenlijk was het net al, en je aan de dag, dan heb je volle meer vakantie als je hebt iets. Je hebt iets, dan weer 14 dagen scootjesielen, 14 dagen vakantie en dat weer. 50 weken werken en een 14 dagen zielen.
Nou kan je ook maar een soort vrije dagen nou wel verder naar het buitenland daar enzovoort. Dus dat valt allemaal wel even mee. De thuisfront, dat krijgt zijn graag eigenlijk ook wel. Ja, mijn vrouw is ik ben op een scootje en die heeft die jeugd daar ik mooi maken. Dus die raakvlak en binnen er. En haar huis dat we Ulbeswaren, de grote kampioen van Jartijds, dat zit ik gewoon in de game. En mijn vrouw nooit hoe dat we ooit mijn vakantie moeten. Ja, wel de eerste wel, maar net dat scootje zien, daar moeten we bij wezen. In een grote familie en we zijn op een wal, dan ben we vrienden, maar op water, dan ben je vijand. Dan ben we tegenstanders, dan wordt er vochten. Het scootjesielen, dat is way of life, zeg ik altijd. Dat is iets aparts. Nou, dit is Spakensietse. Spakensietse, dat is wie een scootjeskipper. Ik ben Harmen Brouwer en ik heb Jelling deze tatoeages hebben liggen. Spakensietse, die had in 1953, toen het scootjesielen eigenlijk op sterren naar de wedstrijdsport. Het er het mooie rijden, maar nog 4 oren skippen, als ik het goed heb. En ik ben zelf skipper van beroep. En ja, dat rent gewoon door zijn familie en dat is maar. Ja, dat heeft toch van mij besloten om dat te doen. Ik heb hem nooit gekend, want hij weer verstaan toen wij binnen. Mijn hart had van zijn trekking tot zijn 21ste intensief met mijn paken wennen. Ja, hij had er in mijn beleving een heel mooi verhaal over verteld. Hoe jij iets, alle goede verhalen en minder goede verhalen, mooie verhalen. Komen aan in deze tatoeage waarom. Nou, hij is toch een flauwe bocht naar voren daar. Ja. Wij moeten even een lange touw door die blokken hebben. Een nee touw langer. Ja, okay. Zolang je rennen kennen, dan word je erbij wezen. En vooral als je dan zielen. En je zielen mooi en je tremmt dat scootje maar uit. En die skipper die hoeft haast net te sturen. Dat zie je dan dat zijn skip uit hemzelf gaan wil. En dan valt er een romme vlaag in. En die vlaag die valt het eerste, een tiende van een seconde. Gaat die vlaag het eerst in de vak en als die vakkerman hem dan een heel beetje vieren laat, dan pakt hij die vlaag mooi en dan gaat het schip uit hemzelf omheen en dan hoeft de skipper net te sturen. En dat jouwt een kick, dat verneem je op het dek en als je op het dek zit van het schip, als je op knibbels leest op het schip, je verneemt dat aan het schip uit er wol en dat jouwt een geweldige kick. Wij leven in een computertijdperk, maar daar heb ik dus geen verstand van, maar om na die oude schepen te zien, na het hoornwerk, er zitten verder geen lieren aan boord. Alles wordt met de hoorn aanlutsen, het zeil, de zeilskoot, de vakkerskoot. Dat is puur hoornwerk, krijg 100 jaar waarom. En dat wordt steeds unieker. Als je over jou een heel miljard jaar de zinnen hebt misschien, dan zullen die scootjes nog. Wanneer dat wij, als wij hier in Grauw starten, achter de sleep aan, en we komen de pik maar op. Al die 14 prachtige mooie scootjes in sleep achter elkaar, het grote zwaan. Dan laat je het stadsschip van Frisia en daar zit een orkest op en die speelt het Friese volkslied. Dan geeft mij de rillingen door de rug. Echt. Op Hokker bijzonder plakjes Arne Tjerkstra bennen. Stuur je oplossing uiterlijk voor sneun 5 augustus, 10 uur. Nee, vol viewer. @omroepfriesland.nl en maak je kans op een luxe houten omroep zinnenbril.